Siku, Techno en Dinky Toys. Het zijn modelauto's waar u misschien vroeger zelf ook mee gespeeld heeft. En er zijn mensen die daar nog steeds mee spelen en die miniaturen zelfs verzamelen. En daarom wordt er vandaag in Kruiningen een modelautobeurs gehouden. En nou vind ik zelf deze auto wel bijzonder. Ik ga eens kijken of ze die binnen ook hebben. Nou, u heeft een hoop spullen bij zich zo te zien. Ja, klopt. Wat overschot in de hobby. Ik ben eigenlijk een beetje gespecialiseerd op spullen uit Tilburg. En dan de overschot, daar proberen we kwijt te raken om zo de eigen hobby weer een beetje te bekostigen. Gewoon een uit de hand gelopen hobby is het. Dus verder kijk ik ook niks van morgen. Nou, nu maar hopen op veel bezoekers vandaag. Ja, ik hoop het wel, ja. Maar het zal wel lukken. Het is mooi weer, dus komt wel goed. Ziet u er wat moois bij liggen, meneer? Ik heb net wat gekocht. Ja. Ja. Een De Chauveau. Als vrachtautootje. Ja, dat was. Alleen het deurtje, dat moet nog vervangen worden. Of liever gezegd, dat is er niet. Er moet een nieuw deurtje komen. Kunt u dat zelf? Nou, ga ik proberen. Ja hoor, dat zal misschien wel lukken. De meeste verzamelaars hebben dat in hun achterhoofd. Ik zoek dat en dat en dat. Nou, en dan loop je net zo lang langs totdat je het hebt. En dan duik je als een havik erop en dan hoop je maar dat de prijs wat wordt. Het moet en Citroën zijn en het moet vanuit een bepaalde periode zijn. En het moet Dinky zijn. En kortom, geen Corgi, want anders dan wordt het allemaal veel te veel. Dus nu en dan vind ik weer eens wat. Nou, ik heb een goede morgen op die manier. Ja. En wat heeft deze gekost, als ik vragen mag? Even kijken hoor, €7. Deze beurs is een jaar of 6, 7 weg geweest. Nadat Jaap van Paas het 50 keer had georganiseerd, vond hij het wel genoeg. En ik kon me dat aan de ene kant ook wel voorstellen. Toen viel het evenement weg. En vervolgens bleven allerlei hobbyisten roepen, want het was zo leuk, het was zo gezellig. En wanneer is Kruiningen weer? Nou ja, en uiteindelijk heb ik me laten vermurwen om het nieuw leven in te blazen. En het resultaat zie je hier achter je. Wat voor mensen komen hier nou vooral op af? Ja, hele kleine jongetjes en grote mannen met een jongenshart, hè, denk ik. Hè? Wij zoeken een modelletje van de Jaguar waar Hans in rijdt. Wie heeft dat bij? Een XJ40, hè? Ja, daar staat er een mee. En die staat hier voor op de invalide parkeerplaats. Maar wie heeft het modelletje? Never meaning no harm. Beats all you never saw. Been in trouble with the law since the day they was born. Straight in the curve, yeah. Flat in the hills. Someday the mountain might get 'em, but the law never will. Ja, na mijn vrouw is het leukste wat ik vind dat er bestaat op aarde. Waarom? Daar ben ik nou eens heel benieuwd naar. Nou, ik denk dat ik ooit wel groot, maar nooit volwassen geworden ben. Ik ben nog steeds dat jongetje en ik kan nog steeds heel erg genieten van een mooi model. Ja. Ja, en eindelijk een mevrouw vandaag. Oh jee. Die zijn er maar weinig. Ja, ik ga met mijn man mee, dat doen we wel vaker. Dus, en de beurs is heel lang geleden, was die hier altijd. En volgens mij is het even gestopt en nu weer terug. Dus dat is wel leuk. En hoe loopt het vandaag? Ja, het is wel redelijk druk. Ik ben wel tevreden tot op heden. Met de belangstelling, laat het zo zeggen. Ja. Heeft u al veel auto's verkocht? Nou, nog niet echt veel. Nee, dat niet, maar ja. We wachten het maar af, hè. De dag is nog lang. Dus. Wat heeft u vooral staan hier? Ik heb echt van alles. Matchbox, Lesnies, Dinkies, Majoret, Siku. Dus ja, keus zat. En dan kiepert hij zo zijn asfalt in die machine. En dan blijft het geïsoleerd, het blijft warm. En dat is precies een model op schaal, precies zoals ze er in werkelijkheid uitzien. Kijk, AJK, dat is de firma die maakte. Prachtig. Ja,
Eigenlijk wel. Staat jullie hele huis vol met die miniaturen? Niet helemaal, maar wel een hele kamer boven die ingericht is met Renaultjes, zeg maar. Alles is Renault of Formule 1. En dat is zijn speeltuin? Ja, ja. Ja, zijn domein. Ik ben op zoek naar een groene Jaguar. Heeft u die toevallig staan? Nou, ik heb alleen maar vrachtwagens eigenlijk. En deze afdeling is van de buurvrouw. Dus ik heb alleen maar vrachtwagens. Dus een Jaguar luxe wagen, nee, daar kan ik je niet aan helpen. Nou, dan ga ik gewoon nog even verder kijken. Bedankt! Wat heb je precies met die auto's? Ja, ik vind het wel leuk. Het is heel breed. Je kan heel breed verzamelen. Alle verschillende wieltjes. Ik spaar alleen maar van één merk. Alleen maar Lesney. De oude Matchbox. En hoeveel heb je er ondertussen al bij elkaar verzameld? Zo'n 2000 denk ik. Ja. Wow, dus heel je huis staat vol met van die auto's? Nee. Het staat allemaal netjes in kasten. Je zit er niet zo heel veel van. Dure hobby? Je kan het zo duur maken als je zelf wil. Wat is de duurste die je hebt? Ik denk €150 voor een autootje, voor zo'n kleintje. €150. Ja, ik heb er 350 thuis staan, dus ik ga wel alle die beurzen een beetje af. Hier vooral in Zeeland, in Eijneke-Zand en hier zo dan in Kruiningen. Waar komt u vandaan? Roosendaal. Dus ik rij altijd op en neer met mijn broer samen. Wat hoop je vandaag hier te vinden? Iets speciaals. Iets wat iemand over het hoofd ziet en ik er tussenuit al. Heb je al iets gezien? Nog niet. Ik heb net de stukken gepakt en we gaan straks naar de andere kant. Ik spaar miniatuurtjes, maar hoofdzakelijk ook brandweerauto's. En daardoor loop ik allerlei beurzen af, want ik ben ook lid van de NAMAC in de beurs in Houten. En dan zie ik weer bij de uitgang folders liggen. Toen zag ik weer een foldertje van Kruiningen. En ik denk, nou, neem vanmorgen de trein uit Gouda. Dus zodoende was ik hier om 11 uur al binnen. Ik hoorde dat u die Jaguar heeft, dus ik ben benieuwd. Waar staat hij? Oh, wacht. Ik denk dat ik hem zie. Ja, helemaal goed. Mooie auto, hè? Nou, het is dus gelukt. Ik heb hem gevonden. En ik moet zeggen, hij lijkt aardig. Missie geslaagd dus.